Haas draven meer dan 400 mensen de Waarzee in. Ik vertrouw het niet meer. Kouder zoals? Nee, vorig jaar was het iets kouder. Nou, valt op zich ook wel weer mee. Hoe wie het? Goed, leuk. Heerlijk. Volgend jaar weer. Maar ik kies nou ik nog wel even. Ja, nu even afdrogen. Hoe vier resto erin west? Tot zover niet helemaal hoor. Dat wie koud genoeg? Jawel. Ja, wat koud aan de voeten. Ja. Nou, voor de rest voelt het mooi. Het wetter is op zich echt heel koud net. Mooi weg. Mooi weer. Ja. Dat zou we kennen, ja. Even verderop bij kwamen te Zon is ook een Iersdoek. In zowel zwiert als zout wetter. Daardoor een stuk minder mensen om mij. De waardvereniging had het doek organiseren, maar een speciale reden. Ten eerste omdat we het ook heel erg leuk vinden. Ik bedoel, dat is een reden om dit te doen. Maar ten tweede denk ik, het is ook een goed moment om aandacht te vragen voor de vismigratierivier waar we aan werken. De vissen kunnen nu niet van zout naar zoet zwemmen of andersom. En net als wij is dat een heel gedoe om er doorheen te komen. Wij hebben moeten omlopen over die brug heen en dan hierin duiken. En wij willen dat in de toekomst dat beter kan. En dan gaan we de vismigratierivier verbouwen, een gat in de afsluitdijk. En dus in de toekomst hoop ik weet niet of het mag, maar hoop ik toch wel te kunnen zwemmen. Van zoet naar zout hier zo onder de afsluitdijk door. De directeur doet zelfs ook nog even in zout en zwiert.